Welkom Wêrom bij uw podcast Wrakselje mij het wut en mij de wraad. Dit is uw 5e serie en die gaat over Pylgertocht, het gewone christelijke leven. En dit is de 3e episode en die gaat over Sûnde, Sûnder en Offerjefte. Eerstens dan Sûnde. Wat is Sûnde? In principe is Sûnde opstaan tegen God. In de vorige serie hebben we gezien hoe de eerste mensen die God schepen hier in Gods tuin van Eden luisteren naar de Satan, naar de slangen. En omdat je daarnaar luisterde, begonnen je te twijfelen aan de goedens van heite God. En zodoende kwam er de wens om lik als God te wezen. En ik uiteindelijk die onjerigens om toch te eten van de verboden vrucht van de boom die van God weer. En zodoende troch deze eerste zonde van de mensen moesten best sterren om zo klein te gaan voor de mensen om haar te beschermen. In de 3e serie hebben we geleerd over Gods verbond, zijn genadeverbond met de mensen en met de schepping. En toen hebben we geleerd over de aard van de verbonden. En vaak werd het zo dat er weer een grote koning en die sluit een verbond met de oerwoene koning. Waarin de grote koning verschijnings en zegeningen en bescherming aan woe, wils de vassalkoning een deel van de rustpingen ham was en ik volslijne trouw van de andere partij. Maar als deze vassalkoning dit contract, dit verbond net nakomt, dan vereist het zijn opstaan een bloedig offer. De inleiding op het 10 geboden gaat zo. Ik ben de Heere dien God, die uit Egypte, uit het slavenhuis weghalen ha. Du moest geen andere goden voor mijn eigen hebben. En dan zagen we dat God, Yahweh, zijn volk, de Hebreërs, redde, beschermen en verzorgen. En daarom moest dit volk ook in hem betrouwen, hem prijzen en zijn regels volgen. Om zo in zijn zegeningen te leven. Maar als ze weigerden dat te doen, dan zouden ze kiezen voor de dier en net voor het leven. Sûnde eerst het offers. En in het oude Midden-Oosten wist elsen dit. In Israël werden de mensen daar constant aan herinnerd dat de zonden van Gods volk een bloedoffer eisten. Dijstige dierenoffers moesten haar daaraan herinneren dat je schuldig waren voor God. En dit is echt een wichtig aspect in de Pylgertochten van het Oude Testament. De mensen tegen naar de tabernakel, de tenten, als naar de tempel, letter, om dierenoffers te brengen voor haar zonde en voor haar schuld. Ekkel wienen er dagen dat je daarheen gaan om tankoffers te brengen en feest te vieren. En ekkel kunnen de mensen haar net altijd in alles aan een verbondsverplichting houden, doch zie God al tas zijn dat uiteindelijk hij hemzelf voor de zonde betalen zou. En dat wie al doet God zelfs het bloedpaad kuieren, wilst Abraham der jongen ziet om dat te zien. God zou voor de zonden betalen. En elke letter doet Abraham zijn zoon opofferje zou voor God, doet zij de engel, ho, stop hier. En God zei dat hij zelfs in het lam zou voorzien die voor de zonden betalen kon. En dit wie een voorschaduw van Gods offer
in zijn zoon op hetzelfde plak, op het kruis van Golgotha. Voor de mensen die God net kennen en net begrijpen kennen, is dit maar een male zaak. Waarom kan God, als hij alle macht had, net gewoon de zonde verjaan, zonder een offer te eersten als aan te bieden? Dat vind je maar heel wies en bizar. Maar ja begrijpen net dat als God dat doen zou en hij zou us opstaan accepteren en de vernietiging van zijn koninkrijk accepteren, daardoor zou dan alles wat mooi en leeflijk en zacht en aardig en genedig is, ophouden te bestaan zonder wat voor hopen in een lettere toekomst. Voor diegenen die God kennen, is dat heel wies en bizar. We moeten God danken dat hij vasthoudt aan zijn belofte om zijn eigen zoon te sturen om voor ons zonden te sterven. En als het perfecte lam van God offerde hij hem zelfs op, terug de gruwelijke dag aan het verschrikkelijke Romeinse kruis. En aan dit kruis doet Jezus door wat Gods grimme over de opstaan en de vernietiging van zijn koninkrijk bedarren. En voor alle wiere volgelingen van Jezus, terug berouw, leeuwen en het deeltje van de zonde, is dit goed nice en busterbaarlijke genade. Sûnde, daar binnen twee kanten aan de zonde. Uit respect voor God en zijn schepping, maar wie ook respect laten voor zijn schepping. God hoorde zoveel van zijn schepping dat zijn eigen zoon stuurde om de vernietiging daarvan door Satan te voorkomen. Na de vernietigende watervloed in de tijd van Noach maakte God een verbond met de hele schepping, met alle mensen en met alle levende beesten die van de ark kwamen. En hij is respect voor zijn schepping, voor de mensen maken neffen zijn beeld, maar ook voor alle beesten. Terug respect te laten voor God, ons voorschenner, moeten we hem zieken en met hem leven in liefdevolle dankbaarheid. Voor al zijn zegeningen en al zijn verschijnings. Dat wie ook wat de apostel Paulus spreken in Athene, aan de atheïsten en de pantheïsten daar in Griekenland. Als we Gods zegeningen accepteren en willen, maar weiger je om naar hem te zoeken en met hem te leven, dan laten we zien dat we geen respect voor hem hebben en dat we hem versmieten. Alle mensen worden opgeroepen om God te zoeken en zijn regels voor een harmonisch leven te volgen. En als je dat niet doet, dan kies je voor de dag en de vernietiging van het koninkrijk van God. We moeten zonde zien van twee perspektiven, van twee kanten. En de eerste is als een hek, waar net overheen meest, en het tweede is als het fundament. In het Oude Testament, in het Hebreeuws, binnen er verschillende woorden voor zonde. In het eerste plek is er het woord oortreding. Lijkt als oer een hek klimmen met een woord van verbinden toegang opstiert. In de tweede plek is het doel missen. De roos missen met het Pylgertocht. En in de derde plek is het opbouwen van uw schuld voor God. De 10 geboden lijken op een lijst van geboden en verboden, dat we ons aanhouden moeten. En dan lijkt het vaak zo, als we tegen ons best doen, dat we dit wel aankennen. Maar zo is het niet.
Want de geervetting van de 10 geboden is dit, dat we God lief hebben met alles, met uw hart, met uw verstaan en met al uw leven. En dat betekent dan ook dat we alles oorgaan willen aan Heilige God. In temperance voor hem, in uw leven, in al uw tijd en al uw geld. Dat kan geen één mens doen. Alleen de Zoon van God, Jezus de Christus, hij kon dat en hij deed dat. Ik wil lezen van Matthäus 19, werd een jong kerel naar Jezus toegang en vragen hoe dat hij het eeuwige leven krijgen kon. Er kwam er eens een naar Jezus en die zei, Master, wat voor goeds moet ik doen om het eeuwige leven te krijgen? En Jezus zei tegen hem, waarom vraag je jou mij naar het goede? Er is maar één die goed is. Maar als jou het eeuwige leven ingaan willen, dan moeten jou de geboden nakomen. En hij vraagt hem, Hokker geboden? Dat Jezus zei, du zult geen vals getuigenis aan, had jemmerheid en men in ere, en du zult die naaste lief hebben als die zelfs lief hast. De jong kerel zei, daar heb ik me altijd aan houden. Wat mankeert er bij mij nog aan? En Jezus zei dit tegen hem, als jou het hele dag goed doen willen, moet je dan jou hele hebben en houden aan geld en jou dat aan de armen. Zodoende zal jou een kapitaal hebben in de hemel. En kom dan en gaan met mij. Doet de jonge man dat jede, ging er mismoedig voort, want hij was tierenrijk. De rijke jong kerel die bij Jezus kwam, wou weten hoe er wist wezen kon van Gods goedkeuring. En hij dacht dat er zijn best dien hij. Hij hield ervoor zwaar dat er oerhoer dieverij, bedrog en moord voorkomen hier. Maar Jezus liet hem zien dat er een probleem was met het fundament. De kern van de wet is dat we God lief hebben met uw hele hart en kracht en verstaan. En ook uw naaste lief hebben als uzelfs. Maar voor deze jong kerel, zijn tijdelijke rijkdom op de ierde, zijn grootste bezitting, dat we meer worden als de schat van de eeuwigheid in Jezus en zijn zegeningen. Als we de wet alleen nog zorgen als een riege grenzenpijl wat we net oorheen kennen, en dan vaak ook nog verplaatsen we die dingen terug de tijd, afhankelijk van wat de mensen rondom ons en ons kerken daarover leert, dan missen we het doel. Want we kunnen net rechtvaardig wezen terug ons dwaan en litten. Maar als we ons succes beschouwen vanuit het perspektief van een fundamentele oerjefte, dan moeten we beseffen dat we alle keren tekort komen aan de glorie van God. Nu we zien hebben wat de term Sûnde betekent van beide aspecten, nu moeten we naar het tweede deel en dat gaat over Sûnder. Wat is een Sûnder in het Oude Testament? Om het woord Sûnder goed te gebruiken, moeten we luisteren en zien naar de Bijbel. We zullen eerst beginnen naar het Oude Testament en dan naar het Nieuwe Testament. En ik gebruikte hiervoor de Engelse nieuwe internationale oorzetting van 1984, omdat de complete concordantie die ik heb daarop baseren is. Laten we beginnen met de wijsheidsliteratuur. In de spreuken zeggen we dat het woord Sûnder associëren wordt met de goddeloze. Zijn lot zal ramp wezen. De Sûnder wordt hier contrasteren met de rechtvaardige, de man van integriteit, waans belening welvaart is.
In preker zeggen we dat er twee soorten mensen binnen. Diegenen die God behagen en de sûnders. Er is een goede meisje tegenover de zondiger die een protte goeds vernietigt. De eerste psalm spreekt over sûnders in vergelijkbare termen. Ja binnen de goddelozen en de spotters. En ja kunnen net staan in de neerkomsten van de rechtvaardigen. En haar wegen zullen vergaan. In Psalm 26 smeekt David God om net zijn ziel voor te nemen met de goddelozen en de sûnders. Want die binnen bloedtwastige mannen met goddeloze plannen, wils David een onberispelijk leven leidt. De 37e psalm contrasteert de sûnders en de goddelozen met de onschuldigen en de vredestichters. En in Psalm 51 erkent David dat er zwaar zondigen had. Maar als hij terug God Wêrom gebracht wordt, dan zijt er ta om de overtreders en de sûnders te leren om haren ek tot God te keren. Psalm 104 eindigt met deze woorden. Ik wil voor de Heere zongen, zolang ik leef. Ik wil voor mijn God psalms zongen, zolang ik er ben. O, mocht mijn dichtjen hem aanstaan. Ik verblijd me in de Heere. De sûnders moatte van de ierde af. En de kweermeesken mij net een van oorbluwen. Loof je de Heere, al wat in mij is. Halleluja. Let ons nu naar de profeten gaan. Tjene een van zijn leven herinnert Mozes de stammen in het Transjordaanse aan de eestkant van de Jordaan, hoe haren voorouders in opstaan komen winnen, tjen haren verlosser, beschermer en verschenner. We lezen daarover in nummer 32. En hij was het haren als een brood van sûnders, dat ja net God verlitten zullen, want dat zal haren nijteem ter vernietiging brengen. Jesaja stelt de sûnders en rebellen in contrast met de verlosten en de berouwvollen. En hier was het Gods volk dat er ek sûnders in Sion binnen, die hij de goddelozen neemt, die veroordeel je worden zullen. En correct zo spreekt ek Amos, uit namen van God, als er uitroept, zo zullen de sûnders van mijn volk die rijtje terug zwart. Al sissen ze nou, jo zullen us net te nij komen, en het onheil komt net aan us toe. En nota hebben we schon dat in het Oude Testament de mensen geen sûnders neemt worden, als je jeder in het leven in sûnde leven hebben, maar nou terug God rechtvaardige binnen. En het woord sûnder wordt echt net gebruikt voor die mensen die oprecht bezieken om God te volgen, maar dit net perfect kunnen doen, wat daar te lijden kan, dat ja in sûnde vallen, ook al is dat net haar gewone duistere leven. Nu komen we bij het Nieuwe Testament. Wat is een sûnder in het Nieuwe Testament? Eerst de evangelies. De evangelisten associëren de sûnders in het algemeen met belastinginners voor Rome en de wettenlezen. Dat de heerskende opvatting weer voor de Joden in de tijd van de Romeinse bezetting. Als een vrouw een sûnder neemt wordt, dan wie ja vaak ontrouw. Als ik een prostituee. Binnen de Joodse cultuur waren zulke sûnders door de goede mensen op een afstand hielden en beschouwen als sociale buitenstaanders voor wat er geen hoop weer. Het woord sûnder wordt vaak in contrast stelt
met de rechtvaardigen, benammen de religieuze elite die haarzelfs rechtvaardig beskôgjen. En ja, holden de sûnders op een afstand. Liek we zien hebben in die tweede serie over Gods omkerings, wie het zei dat Jezus de sûnders die naar hem kwamen graag helpen wil. Maar hij oneerde net alle sûnders en wist weer net haar een sûnde, maar hij nodigde de sûnders uit die naar hem komen wonen om met Jezus een nieuw leven te beginnen. En net langer te leven in de zonde. En Jezus zei dan ook dat hij komen weer, net om rechtvaardigen te helpen, maar de sûnders, wat er dan verlossen wordt en bevrijden wordt van haar benering in de zonde. Diegenen die dachten dat ja rechtvaardig waren door het nakomen van de wet, die zeggen op Jezus del en ja dachten dat hij hemzelf een sûnder weer, onder mij sûnders eet en dronk. En ja neemden Jezus ook een sûnder, omdat er de Sabbat net hadden nevens harren regels en verwachtingen. Jezus redde de sûnders. En om voor haar zonden te betalen, moest hij door de Joodse leiders oorleveren worden aan de Romeinse sûnders in het Romeinse hof en onder de Romeinse soldaten, zodat er hem zelfs als het ultieme offer en het lam van God aanbieden kon. Uiteindelijk wordt Romeinen 3 van 10 aan 12 vaak gebruikt door orthodoxe geleerden om te beweren dat alle mensen sûnders zijn. We lezen daar, het is dat beschreven staat, geen mens is rechtvaardig, ook net één. Er is net één met begrip en er is net één die God ziet. Alle keren binnen ze op het doel rekken en mijn waar binnen ze te wijsmieten keert. Nimmen docht wat goed is, nog net één. Maar dit is een citaat uit de 14e psalm, als ik 53, dat de sûnders likstellen worden met de kweerdierders en in contrast met oren die Gods volk neemt worden en die God aanroepen om ter harren taflecht is. De Heere zocht van de hemel del op een meisken of er ook een is die zijn verstaan broekt, een die God ziet. Maar alle keren binnen ze afwijkt, mijn waar ontaarde, geen een die goed docht, hielendal net een. Witte die twee mensen dan alle keren van niet, die mijn volk verslinden als eten ze breed, maar de Heere net aanroepen? Skilk zullen ze likwijls al heel verbuursteren staan, want de Heere is met het rechtvaardige volk. En hier zullen we de antithese, er zijn twee soorten mensen. Paulus beweert in Romeinen 3 dat Joden die leeuwen dat ze rechtvaardig wezen kunnen door haar jergens aan de wet, liekevolle sûnders binnen en Gods genade neder hebben als de heidenen die de wet van God net hebben en net kennen. Voordat we met God vermoeid zullen worden door het werk en het lijden en het sterren van Jezus de Christus en door het leven en de bekering, wienen we wist weer alle keren sûnders. In Romeinen 4 vers 8 stelt Paulus dat Christus voor u staan is, wilst wie nog sûnders wenen. Mijn oren worden, doe wenen wie sûnders, maar nou binnen wie rechtvaardig verklaren. In de Romeinen 4 vers 19 beweert Paulus dat de hele mensheid sûnders worden door het opstaan van uw heid Adam.
maar door het offer van Christus, de tweede Adam, binnen een protte mensen rechtvaardig maken. Als jou een wiere volgeling van Jezus binnen, dan hebben jou nou een nieuwe identiteit. Je bent net langer een slaaf van de zonde. Je bent nou een slaaf worden van de gerechtigheid. Zoek naar Romeinen 6, vers 7 en 8. Daarom beskôgjen je jezelf als de voor de zonde. 6, vers 11. Daar binnen zo'n 10 oren plakken in de Nieuwtestamentische brieven waar wie het woord sûnder als sûnders komen. Maar net één daarvan weerleidt het argument dat hoewel wiere Kristenen nog altijd in sûnde vallen kennen en God net zien kennen om daar terug recht te doen aan zijn heiligheid, het dochs verkeerd is om te beweren dat wiere Kristenen sûnders binnen krijgt als alle andere mensen. Want dit verheerlijkt nog het werk van Christus in zijn deel en nog het werk van zijn geest in uw werkbaarheid en heiliging. En het kan makkelijk leiden tot passiviteit, waarbij wie de zonde die nog in uw lichaam aanwezig is, net effectief deelt je willen met de kracht van heilige geest die in u werkt. In het kerken van uw jongere jaren, dat altijd een beklemmen wordt dat alle mensen alike sûnders binnen, uit zijn dat wie dan als leden van de wiere kerken verzoenen sûnders binnen, heb ik vaak opmerken dat mensen, inclusief kerkenleiders, haar daarna gedroegen, terug te leven met zogenaamde respectabele zonden. Jordan Peterson zei, als ik zocht naar de geschiedenis van de mensheid, dan zou ik nooit concluderen kunnen dat we meer waardig binnen dan de beesten. Maar doet het woord kwam dat zij wie binnen schepen neffens Gods beeld en daarom binnen wie ben van God, waren de mensen verhegen in haar moraliteit en begonnen ze echt daar haar neffens te gedragen, als schepsels van waardigheid. En Paulus zei tegen de Kristenen, beskôgjen hem zelfs als de voor de zonde. En leef je dan een leven in de geest. En dat moet voor u de focus, de doel en het standaard wezen. Er is niet oors dat werkt. Maar dochs moeten we dit in dimmenens doen, want zonder Christus binnen we in die sûnders. En het is extra dat geen een op de ierde sûndeleas is. Want zelfs de wiere volgelingen van Christus komen te kwad voor Gods glorie en zijn heiligheid. En in die zin kennen we u zelfs als zondig beskôgjen. Maar dank aan God binnen we net langer sûnders. Want we willen net langer zondigen en we leven net langer in de zonde. In de oerjefte aan zondige begeerten en lusten. Tweedens, offerjefte. Wat is een offer? Een offer is een aanbieden van een jefte aan God. En dit kan wezen dat het vastgehouden is voor zonde en schuld in de Mosaïsche Levitische wetten, maar ook in een vrijwillige uitdrukking van uw dankbaarheid voor God. Liekes wie schon hebben in de eerste episode van deze serie, wie het nijdteam van Abraham, nijdja bij de berg Horeb west wenen, oproepen om te komen naar de tabernakel, de heilige tente, en volle letter ook naar de tempel toe. En daar moesten ze offers brengen van dankbaarheid, en daar wienen ook duistere offers voor de zonde en voor de schuld. Het ritueel van zo'n offer moest voortkomen
uit een oprecht bewustwezen van zonde, schuld, als van liefdevolle dankbaarheid. Alleen het volgen van rituele regels vanwege bedreigingen, groepsdruk, als angst voor represailles, dat zou God net behagen. God wenst de juiste houding van de jouwer, die hem verschrikkelijk veelt over zijn eigen egoïsme, zijn onjergens of ondankbaarheid voor God en voor zijn zijningen. God wenst een brutsen en berouwvol hart, dat resulteert in een transformeren leven en meelibben en rechtwaan en verjouwing. Zeg maar eens wat God zei door profeet Jesaja in het eerste hoofdstuk van dat boek. Wat heb ik aan die vleesoffers van Jimme, zei de Heere, de rammen die Jimme als offers banen, en het vet van Jimme kellen ben ik meer als zaad. Het bloed van bollen, lammen en bokken stiert mij chin. Als Jim komme en voor mij verschijnen, waar had daarom vregen mijn verhaven plat te rennen. Breng net langer onnutte mooloffers, roekoffers, dat ik een aangries van heb. Dat nieuwe mannen en sabbat houden, mijn geerkomsten en al. Ik ken die plechtige ongerechtigheden net verneren. Nou, zelfs voordat God de wet hier op de berg Horeb, waren er al offers aan hem aanbeen. We lezen daarover in het boek Genesis. We zeggen dat Kain en Abel, Noach en Abraham, Isaac en Israël alle keren offers brachten aan God. Meestentijds als teken van trouw en dankbaarheid voor Gods jeften en verschennings. In de Levitische wet zeggen we 5 soorten van offers die verschreven werden als beskôgjen werden. En we zeggen daar in de eerste plek de sûnder en skuldoffers. En die worden verschreven om verzoening te doen voor zonden. We lezen daarover in Leviticus 4 en 5. Maar ook brandoffers en noodoffers en vredeoffers, die werden bedoeld als jeften van liefdevolle dankbaarheid en toewijding aan God. En die binnen beschreven in Leviticus de hoofdstukken 1 en 3. Offers. In tweede plek, Jezus als het lam van God. Al heel betiert in zijn dienst wijsde Johannes de Doper daarop dat Jezus het lam van God weer, dat de zonde van de wereld wegnemen zou. We zeggen dit in Johannes 1, vers 29 en dan in 34. In Jezus zijn deur betalen God voor al uw zonden. Amazing grace, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Er binnen alle jaren ideeën over wat is liefde. Maar in de Bijbel zeggen we dat de wiere liefde altijd een vrijwillig offer inhoudt. Christus in zijn wonderbaarlijke liefde bracht het ultieme offer. En hij verliet vrijwillig zijn hemelse glorie, aannemende menselijk vlees en bloed. En hij accepteerde de afwijzing, de haat, de marteling en de moord aan een Romeins kruis. En hij deed dit uit liefde voor zijn heid en voor de jongen die de heid hem joen heer, om zo het koninkrijk van God te herstellen. En doet Jezus als het perfecte lam van God stoor, squadde God zelfs het verkleed tot een meest heilige plek in de tempel. Dierenoffers waren altijd een constante herinnering aan de noodzaak voor verjouwing van de zonde. Maar het bloed van beesten kon dit likwijls net bereiken. Maar dank aan God, de sûndeleas Zoon van God,
de God meeske, had het eens en voor altijd bewerken. Let u zien naar gewoon Bibelpassages die Jeere oer leren. En eerst zullen we lezen van de brief aan de Hebreeërs 10 vers 4. Het bestaat ommers net dat het bloed van bollen en bokken Sûnde wegnemen kan. En dan in Hebreeërs 9, 26. Als hier Christus iedere keer weer leien moatte, Sûnde wraakschepen is. In plaats daarvan is één keer verschijnd op het hechtepunt om toch zijn offer de Sûnde aan te schaffen. En in Romeinen 2, 23 en 25, alle keren hebben ze zondigen en daarom moeten ze de heerlijkheid die God jouwt missen. Maar ze worden vrijsprutsen, enkel en alleen door zijn genade, vanwege de verlossing in Christus Jezus. Hem had God aangewezen als zoonoffer door zijn deer, zodat we dat door het leven aannemen. Hij had dat dien om zijn gerechtigheid schijn te laten, meter de zonde die de mensen in het verleden bedrouwen hebben, nog net strafte. En in 1 Johannes 4, vers 9 en 10, daarin is Gods liefde onder ons aan het licht komen, dat zijn eenling zoon in een wraak stuurt had, dat wie door hem het leven vinden zonen. Daar bestaat de liefde in, net dat wie God lief hebben, maar dat hij ons lief had en zijn zoon stuurt had, om door zijn offer ons zonden uit te wischen. Dat betekent het eind van alle dierenoffers als zonde en skuldoffers. Maar hoe staat het met de vrijwillige tankoffers? Moeten we net teruggaan met het brengen van uw tankoffers? Vooral nood we Gods geweldige genade in zijn offerjende liefde sa waarderen. In het laatste plak, uw oproep te offerjefte. Wiere liefde betekent dat we wat opjouwen. Uw liefde voor Christus zijn liefde en wat er voor ons dien had, moet leiden tot uw tankoffers. John Piper onderscheidt 3 soorten tankoffers voor ons jaar today. In het eerste plak lofoffers, in het tweede plak meenskipoffers, in het derde plak offers voor excess zondedeeltje en leien. We willen hier zien naar wat Bibelpassages hiervoor. Eerstens lofoffers. In Hebreeërs 13 vers 15 en 16 lezen we dit. Let us daarom terug Jezus aan een wij uw lof als offer brengen aan God. Te weten de hulde van lippen die voor hem uitkomen. Vergeet net goed te doen en mijl kwart te parten, want dat binnen de offers die God aanstaan. En voor meenskipoffers, eerstens Filippiërs 2 vers 3 en 4, doch niet uit zelfzucht als opschepperij, maar de ene moet in nedergens de oren treffelijker achten als hemzelf. Let elk voor oor net alleen denken om zijn eigen belangen, maar ook om die van oren. En dan in Filippiërs 4 vers 16 en 18, want doet ik in Thessalonica weer, hebben jemmen mij meer als ere stuurt, werd ik verlet van hier. Ik heb alles bad en ik heb meer als genoeg. Ik ben daaronder bedobben, nood Epaphroditus mij jemme geschenken bracht had. Die binnen een zwietrook, een onnemelijk offer voor God, dat hij nog on had. En laatstens, offer van uw zondedeeltje en leien. In Romeinen 12 vers 1, ik steen er bij jemme op onbroren, zo weer als God barmhartig oor us is,
dat je zelfs als een levend offer aan God opdragen. Een offer dat aan God toewijdt en hem gevolg is. Dat is je geestelijke eredienst. En ook in de Hebreeënbrief 13, vers 12 en 13, daarom had ik Jezus buiten de staatspoorten lid, om het volk met zijn eigen bloed te heiligen. Let us dan naar hem te gaan, buiten het legerkamp en zijn smaad meedragen. En 2 Timotheus 4, vers 4 en 6, do likwas had de holle koel bij al de dingen, draag het leien, doch het werk van een evangelist, meid ze die werk dien, want wat mij aangeet, mijn bloed wordt al als een offer uitstort, en de tijd die ik hier wij moet, is al komen. Zo'n offer voor u brengt mij dat we al uw persoonlijke ideeën, hopen en plannen aan zijn wil en voor zijn dienst oorgaan. En ik moet denken aan een lied in het Engels. En dat wil ik hier zongen. Jesus, all for Jesus, all I am and have, and ever hope to be. Jesus, all for Jesus, all I am and have, and ever hope to be. All of my ambitions, hopes, and plans, I surrender these into your hands. All of my ambitions, hopes, and plans, I surrender these into your hands. For it's only in your will that I am free. For it's only in your will that I am free. Jesus, all for Jesus, all I am and have, and ever hope to be. Loof je de Heer, hij is zo goed voor ons, en let ons de dwaan met wat we zeggen en wat we doen. De volgende episode is over opofferende liefde en vrijwillige onderwerping. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord will surround his people, and the scepter of wicked men shall not remain over